ga hier een tand te lange download doen en waarschijnlijk ga ik gekild worden. Hey, well, we gaan blijkbaar hier even Jer schenken. Hoppakee, daar je kan. Ja, welkom, dankjewel. Leuk dat je hebt gekeken. Godverdomme, ik wist het. Hey guys van Let's of Gaming, leuk dat jullie weer kijken naar deze ongelooflijk speciale aflevering. Ik zeg altijd dat het een speciale dag is, maar vandaag is een hele speciale dag, want we gaan de finale maand aftrappen. Ik zit hier samen met mijn vijf andere makkers. Vijf? Ja, dat ga ik zo uitleggen, Joost. Nu hoor ik jullie denken, maar Kaak, waar zijn Emre en Kwebbelkop? Dat is helaas een lastig verhaal. Die twee konden er helaas niet bij zijn en zijn uit het toernooi gestapt. Emre, a.k.a. Morgen, omdat die papa wordt. Dus dat is leuk nieuws en daar hebben wij alle begrip voor. Toch, ja, jongens, mogen we even een applausje? Ja, awesome content. Dat heeft hij toch weer goed gedaan. Hij heeft zijn vriendin geprikt, jongens. Hij deed het. Hij heeft zijn vriendin zwanger, daar zijn we trots op. En Kwebbelkop, die kon helaas niet aanwezig zijn door persoonlijke omstandigheden. Die is er even lekker tussenuit. Dus dat gunnen we hem ook van harte. Maar dat wil niet betekenen dat wij dit avontuur, de laatste finale maand, met z'n zessen gaan doen, jongens. Want we hebben natuurlijk de wildcard gehad in de afgelopen, afgelopen maanden. Jullie thuis hebben massaal kunnen stemmen op wie jullie graag terug zouden willen hebben in Let's of Gaming. Dus wij hebben daar gehoor aan gegeven. En we gaan de eerste wildcard er gewoon bij halen. En die gaat gewoon gelijk met ons meespelen voor die finale maand. Gaan we erbij. Hebben jullie enig idee, jongens? Hebben jullie enig idee? Realistic, uiteraard. Realistic. Kan hij ook gewoon, al zat hij er niet in, dusdanig zoveel gestemd zijn dat hij er toch in moet? Als er een knop voor hem was? Nee, dat is helaas niet mogelijk. Wat was het meest tragische afscheid van een legend in dit hele seizoen, jongens? Matty. Kan niet anders. Als Matty het niet wordt, dan ga ik iets uit mijn schoen atten dadelijk. Ja, kijk, de kijkertjes thuis hebben gestemd, guys. Dus het kan zijn dat iedereen dacht van, weet je... QC is ook Lion. Oh, ja. Laten we QC even niet vergeten. QC pop. Ronald natuurlijk. Hij heeft een tragische afscheid. Hij kwam erin en als laatste werd hij eruit geknikkerd. En Puk op het begin. Puk ook natuurlijk. Tragisch. Sorry Puk, nogmaals. Nogmaals. Zo lang geleden. Sorry. Maar ik denk dat er niks anders op zit. Dat we gewoon een klein tromroffeltje doen. En dat we de eerste wildcard legend er gewoon bij halen. En kijken wie het is. En die met ons de finale maand gaat aftrappen, jongens. Ik ben benieuwd. Wildcard boy of girl. Introduce yourself. Ik ben echt heel gespannen hiervoor. Let's go! Ik hoorde die royalist, ik heb hem er even bij gepakt. Ja, joh. Mooi ding. Ik ga niet aandoen dat, zover krijg je me niet. Zeg, deze man heeft de finale gehaald zonder shit te doen de afgelopen weken. Alles. Heb je lekker, man. Heb je nou over mij? Oké, nou ja, Matty, welkom terug, jongen. Ja, welkom. Dankjewel. Ik heb er zin in. Ik denk dat ik namens iedereen spreek als we echt blij zijn dat je er weer bent. Ja. Dat was natuurlijk wel een tragisch einde. Iedereen was heartbroken. Iemand moest weg. En Don Gaming had geen genade, maar je bent weer terug. Nu hoorde ik jou al denken, hey, Kaak, heb ik mijn wins nog? Heb ik mijn wins? Nee. Elke wildcard die binnenkomt, die begint lekker onderaan met 0 wins. Want je komt binnen als wildcard en niet als legend. Nu is dat wel goed nieuws, want je had sowieso geen wins. Hoi. Dat was nodig. Dus, het maakt zeg maar voor jou niet heel veel uit. Maar ik heb net van de regie gehoord, we kunnen deze finale maand niet met z'n zevende beginnen. Dat kan gewoon niet. We moeten met 8 starten. Nee. Want we starting 8, finishing 8. Moet. Dus wat we gaan doen, er is natuurlijk ook iemand tweede geworden in de wildcard race. Dus iemand heeft net iets minder stemmen gehad dan Matty. En ik denk dat het leuk is als we diegene er gewoon bij halen. Dan zijn we met z'n achten. En dan degene die er nog bij komt, heeft het ook verdiend. Want hij is net aan tweede geworden met de stemmen. Of zij. Oeh. Of zij, sorry. Of zij. Spoiler. Ik ga het weer vragen. Hebben jullie enig idee wie de tweede wildcard is? Deze zou ik echt niet weten. Ja, ik twijfel een beetje tussen Ronald en QC, om eerlijk te zijn. Ronald en QC. Ja. Ik zei zij, dus ik ga gewoon voor Puk. Ja, ik ga terugkomen. Ik ga ook voor Puk. Ik ga denk voor Roy. Ja, Roy. Dan ga ik gewoon Koen zeggen.
Koen. Oh. Als het Koen is, word ik gek, jongen, als het Koen is. Nou, weer zo'n geschreeuw. Twee kamers verderop. Gooi die rooi eruit even, Mattie. Er is maar één manier hoe we erachter gaan komen, guys. Laten we gewoon lekker kijken. Tweede wildcard legend, die de laatste persoon gaat zijn voor de starting 8 van de finale maand. Reveal yourself. Ja! Was het zo? We zijn er weer, man. We zijn er weer. Gewoon, man. Lekker, man. Gezellig, man, boys. Gezellig. Welkom terug, joh. Ja, man. Ja. Hey, trouwens, kan Arvi even een heel emotioneel liedje hieronder zetten? Want ik wil even de kijkers van Log toespreken. Doe je ding. Ik, jongens, ik had een hele korte introductie. Ik was er. Ik ging er weer heel snel uit. Maar in die korte tijd ben ik in jullie harten gesloten. En jullie zitten ook in mijn hart. En we zijn er weer, man. We gaan weer chaos creëren, man. Ja, man. Heerlijk, man. Oh, ja, wacht even. Er zat de hele tijd een kroketbroodje daar achter je op dat scherm. Daar. Oh ja, op dat groene scherm achter je. Ja, op dat groene scherm. Oh, nee. Dat niet, nee. Weg, joh. Dit gaan we niet doen, jongens. Maar de vraag is, hebben jullie mij gemist? Dat is natuurlijk wel. Ja, natuurlijk. Ja, ik vooral. Ja, hey, fuck it, Willem. Voordat wij beginnen met de video, ga ik nog wel even uitleggen dat Mattie en QC komen binnen met 0 wins. Maar deze dinsdag en aanstaande donderdag. Waarom 0? Ja, je bent een wildcard. Ik had vorige keer 1, toch? Of had ik... Nee. Nee, nou niet meer. Maar laat maar zitten. Dus wat we gaan doen is, we gaan dinsdag en donderdag... Dus vandaag en donderdag nog even lekker een paar spelletjes spelen om winst te pakken. Maar dit doen we in de vorm van een XXL battle. Dus we spelen alle 8 dinsdag en donderdag. Mocht je nou hier nog wat winst pakken, zaterdag beginnen we officieel. En dan staan de wins vast. En dan beginnen we lekker op die rankings met spelen van de finale maand. Maar dus tot nu toe... Dit is de 8 dan. En dit is de 8. Dit is de 8. Dus dit is de 8. Wat, yeah. Ending 8. Je gaat ook niet meer naar huis. Als je verliest in de finale maand, dan word je publiek. En dan kijk je gewoon lekker mee en support je de andere mensen. Dus we blijven gewoon lekker met z'n 8 in beeld. Tot het einde van het seizoen. Zo'n Mattie lekker spelen gewoon. Geen deze. Zo. Ik heb het idee dat ik ook 1 keer publiek ben geweest in al die afleveringen. Altijd moest ik mijn plek verdedigen. Maar. Ja, maar de eerste game die we op vandaag gaan spelen op deze dinsdag is Among Us. Leuk. Oh nee. Okay, dus, okay. Maar de manier hoe we Among Us gaan spelen is, we spelen met 2 imposters. Dus of de 2 imposters halen een win, of de 6 anderen halen een win. Dus er kan qua klassement nog veel gebeuren, want niet per se 1 iemand haalt een win. Dus ja, laten we niet te veel verder praten en laten we gewoon lekker gaan spelen, man, jongens. Ik heb er zin in. Let's go. Let's go, man. Leuk. Let's go. Nou, jongens, daar zijn we. We zijn aanbeland in het ongelooflijk mooie ruimteschipje vandaag. En ik zie dat QC een beetje aan het compenseren is voor het feit dat hij kaal is. Geeft niet. Maakt niet uit. Nee, ik wil wel even een andere... Geen okay, tijd. Nou, goed op. Doe jij lekker je ding. Starten. Laten we lekker beginnen. We kunnen niet te lang. Hè? 2 imposters, 6 crewmates. May the best man win. Let's go. Succes, jongens. Oh. Hey, man. Veel succes. Woe. Veel succes. Spannend. En vergeet jezelf niet te muten. Ja, spannend. Hey, ik ben een crewmaatje. Chill. Ja, wat gaan we doen? Deze jongens weten wel hoe ze moeten gamen. Dus ik moet daar vooruit kijken. Dat is wat anders dan mijn team. Ah, crewmate. Nice. Op zich, daar ben ik wel comfortabel mee, want ik had geen zin in de poster. En ik moet ook meteen naar navigation. Woo! Dames en heren. Ik ben crewmate en dat is de grootste kans om mijn eerste dub in Log dit seizoen. Dus daar ben ik eigenlijk wel blij mee. Ik ga gewoon full tryhard op die task. We gaan gewoon naar rechts. We zagen daar groen lopen naar links. Oh shit. Ik ben gemute, ja. Ik ben gewoon imposter, jongens. Nee joh! Ik ben gewoon meteen imposter. Meteen! Ook gewoon. Gewoon meteen. Ik doe wel gewoon net alsof ik gewoon al mijn tasks ga speedrunnen. Want dat is wat ik doe. Bloop, bloop, bloop. Ik ben heel erg alleen. Hallo QC. Ik denk niet dat QC imposter is. Als je meteen een navigation loopt, dan ben je meestal wel goed. Ik heb Duncan gekild, maar wel heel snel. Oh jongens, ik heb een tijdje niet gespeeld. Oh. Als ik mijn task speedrun als crewmate, dan winnen we sneller. Want het is natuurlijk, als je wint als crewmate heb je een win. Maar als je verliest of wint als imposter heb je ook een win. Dus ik moet mijn winst pakken. Ligt hier iets? Is iemand dood?
Oh, my lord. Ik ben ook gelijk weer gekild. Ah, voor de tweede keer zo snel in Among Us. Oh, Joost is de andere. We hebben nu al letterlijk iedereen gevonden. Sneaky wel. Kijk, oké, we gaan met een 3-man squad naar... Electrical. Ik ben nu al zonder mensen. Ik heb nu al geen vouch. Shit, ik moet even bij iemand zijn. Maar dan wel even de goede uitkiezen. Hey, dit is Joost. Zou Joost iets doen? Hey Jer, how you doing? Let me whisper in your ear. Dylan, kaak. Ja joh, die leven gewoon nog. Kijk. Kijk joh. Tenzij ze beide natuurlijk waren, maar dat zou... dat was Joost. Dylan is sowieso volgens mij wel cool. Dus ik moet gewoon even lekker bij Dylan blijven. Volgens mij is Dylan wel cool. Oh, ik vertrouw kaak sowieso niet. Maar ja, vertrouw je kaak überhaupt ooit? Ik ben gewoon zenuwachtig. We gaan naar beneden. Ah. Ik ga counterclockwise, dit is goed. Oh, daar ligt hij ineens. Heel... Oh. Hello, hello. Nu al? Twee. Ah, holy. Oh, wow. Nee, toch. Oké, okay, ja, Don en Kaak zijn eigenlijk de hele tijd bij mij in Electrical geweest. Ja. Dus, ja. Waar is de body gevonden? Hoor jullie mij of ben ik nog opnieuw nog? Ik ben hoor, ja, ik hoor je. Ik hoor je. Oké, okay, nee, bij, hoe heet dat ook alweer? Navigation is dat toch? Helemaal ja, rechts? Ja. Ja, mag ik één body of twee? Dat is wel belangrijk, één, denk ik. Nee, ik zag één body liggen. Ik kwam van weapons af. Toen liep ik naar beneden. Ja. Yeah. En toen, volgens mij was dat Jeremy die ik ook tegenkwam, maar hij kwam vanaf beneden. Ik kwam vanaf beneden en wie ik daar tegenkwam bij Shields, dat was Joost. Ja, ik kwam bij Storage. Oké, okay, ja, ik ben kwam... Ik ben wel langs Navigation gelopen, maar niet Navigation in. Ik ben echt task aan speedrunnen, joh. Ik wil die wind pakken. En jij bent de enige die van die kant afloopt. Welke task heb je allemaal daartussen gedaan dan? Ik begon met download boven helemaal in cafeteria. Toen ben ik naar beneden gelopen, heb ik nog wires gedaan. Toen ben ik naar Shields gelopen, heb ik Shields gedaan. En toen liep ik richting, wat is het, Storage? En daar ben ik geëindigd. Dus je hebt heel die rechterkant gedaan. Ik hoor een trilling in zijn stem, man. Die man liefst. Ik ben het met je eens, Kaak. Dat hoor ik. Laten we nu al gewoon mensen op basis van hun stem eruit stemmen. Nee, maar je was de crew of de speedrunner voor die. Hij begint ook te stotteren en shit. Maar Jeremy, waar kwam jij vandaan? Nou, vanaf beneden. Ik stond achter jou toen je reportte. Kijk, Don, ik en Dylan hebben sowieso met z'n drieën de hele tijd samengelopen. Dus dat zijn al drie mensen die afvallen. Dus dan is het Joost, Jeremy en QC. Juist. Ik kom net van dingen. Ja. Ondertussen zijn ze druk aan het discussiëren en zit Duncan mij weer uit te lachen in de dode mensenchat. Ik heb nog geen win, oké. Dus ik denk... Ja, maar dan kan jij het ook zijn, Don. Nee, Don is het sowieso niet. Want Don ik liep de hele tijd met Dylan en Don. Maar heel de tijd. Maar er zijn twee... Waar is die andere body dan? Ik ga dan nu stemmen op Joost. Want dat is de enige die er vandaan body dan? Ik stem de enige die er vandaan kwam. Maar waarom? Wie gaan we stemmen? De enige die er vandaan kwam. Op jou. Wie stemt op mij? Wie is dat? Waarom is dat ding grijs? Wie stemt op mij? Je trekt het je zo aan terwijl Joost eruit vliegt. Nee, maar iemand stemt op mij terwijl ik juist die body report. Kut QC. Zo dom van QC dat hij zelf report hebt, man. Die bodies lagen daar prima. Die bodies lagen daar prima, QC. Die lagen daar helemaal top. Niemand die ze daar ging vinden. Plus als Don ze daar had gevonden, had ik het 100% op een zelf report geschoven. En als Jerem had gevonden. En omdat QC ze heeft gereport had, kon ik dat niet doen, QC. Shit. Joost is nu... Hey, Joost is gone. Joost is gone. Jerem had hem gezien, maar ik wist niet dat Joost in de buurt was. Ik denk dat we deze goed hebben. Ik denk dat hij goed is. Ik hoop het. Het is ook eigenlijk een van de enige logische die het kan zijn eigenlijk. Dylan en Kaak zijn het sowieso niet. Dan blijft eigenlijk als twee verdachten Jeremy en QC over. QC was wel heel beledigd toen hij zeg maar een stem kreeg. En Jeremy is wel gecalculeerd. Oké, QC staat hier. Dan ga ik gelijk weer weg. Hij doet er... Ja. Ik zat ervan... Wat doet hij hier lang over? Want deze... Hè? Deze... Je zag hoe snel ik hem deed. Dit doet mij pijn. Ik moet bij Dylan blijven. Jij is zus, man. Jij is helle verdacht. Ik blijf gewoon bij Dylan. Ik ben gewoon bezig bij Shields. Er is niks gebeurd. Bij Shield en ik ging door naar dingen. Dus wil ik daar kijken? QC komt hier vandaan. Q heeft hier een kill gemaakt. Ja.
Yo, wat gaat er hier op? Ladies and gentlemen, we got him. Ik denk dat ik het weet, want even kijken. Ik stond met Dylan en Kaak stond ik in admin. Ja. Ja, QC kwam aanlopen, toch? Oh, ja. Klopt. Ja, en QC kwam aanlopen vanaf navigation naar beneden. Wat? En daar lag Dom. Ik was bij een shield! Ja, het is... Ik was bij een shield! Ja, dat was ook shield, ja. En daar lag hij. Het is QC. Moet QC wel zijn. Ja, bro, daar lag niemand daar! Dan is het Jeremy! Dan is het Jeremy! Bro, ga je weer meeplayen, man? Hij was bij hun. Bro, hij kan toch? Hij kan toch naar boven lopen? Iemand killen? En gewoon dan zeggen van ja, het was QC. Dat kan toch? Dat kan. Dat zou kunnen. Ja. QC, luister, je hebt 10 seconden om mij rustig te overtuigen, zoals je bij een politieagent zou doen. Bro, fuck jou en je YouTube-kanaal, ja? Bro! Ja, dit slaat nergens op. Ja, jongens, luister dan. Ik ga gewoon die 50 seconden uitzitten, man. Laat maar, ja. Ik vind het wel mooi dat jullie me meteen vertrouwen. Dat is wel mooi. Ja, zie je, jullie vertrouwen hem direct. Ja, maar dat is omdat ik ben humble guy. Hij was de beginning eight. Gadverdamme, zeg. Kijk, Joost was het sowieso... En ja, jij liep wel bij ons, man. Dus het ja, moeilijk. Of jij... Bro, maar ja, jij liep dit bij ons. Dat zou wel heel raar zijn geweest. Wow. Dat hij dat gedaan. Ja, dat is, nou. Dat is toch wel een goede play. Maar ik heb je 10 seconden gegeven. Maar ja, die kwamen. Hey, hij schoot op gelijk uit. Bro, ja, nee, bro, luister dan. Jullie verdenken mij. Jullie stemmen al op mij. En dan moet ik aan Dylan. Oh, alsjeblieft, stem niet op mij. Maar nee, joh. Nee, ik wilde gewoon een goed verhaal horen. Ja, maar dat kwam we hebben nog lekker 10 seconden. Ja. Nou, jongens. Ja, wie ga je zelf? Ben je het, QC? Ben je het of niet? Bro, ik ben het nooit. Niet. Dus je bent het nu niet. Dus wie... Wacht, Kaak? Is het Kaak? Nee, grap. Kaak? Ik de hele tijd met Dylan. Ja. Oh, dit is spannend. Mijn hart, jongen. Ja, dat was een fortunate cue. Yes! Yes! Let's go! Victor! Let's go. We hebben best wel Maar jullie hebben Joost het zomaar geblinkt, terwijl Joost niks mee te maken had. Ja, maar zijn trillingje in zijn stem. Ik was het aan mijn eerste keer. Nee, er was helemaal geen trilling in mijn stem. Het was gewoon heel kut dat QC zelfreporten, want daardoor was ik onder de... Want die bodies lagen echt fucking goed in navigation. Ik denk, oké, als Don of als Jerem vindt, kan ik hem 100% op zelfreport schuiven. Maar omdat ik hem vond, kon dat niet meer. Maar ik wist ook niet dat je daar een body had... Ja, dat was perfect, want ja, Mattie kwam binnenlopen, dus ik moest hem wel killen, anders had hij die body gevonden. Ja, man, ja, shit. Ik had, aan het begin had ik letterlijk, ah, QC is het waarschijnlijk niet, dood. Ja. Ja. Goed spel. Oké, nou, dat was een snel en interessant potje. 6 mensen hebben een win gepakt en QC en Joost helaas niet. Maar laten we gewoon nog een potje doen. Je bent lief. De winst tellen ook gewoon. Ik heb het niet bepaald, hoor. Ik bedoel, ik ben niet... Jawel, je hebt het wel bepaald, Kaak. Oké, ik heb het bepaald. We doen gewoon nog een potje. En deze tellen ook gewoon voor winst. We gaan gewoon deze dinsdag en de volgende donderdag gewoon lekker veel winst pakken. Ja. Zodat het nog spannend wordt in het scorebord. Dus, let's go. Hey, laten we starten, boys. Good luck. Ja. Good luck. Let's go. GG's. Succes. Crewmate. Daar ben ik niet vaak blij mee, maar vandaag toevallig wel. Want dit zou wel eens de tweede win van de dag kunnen worden. We gaan speedrun tasken naar Electrical, jongen. Let's go. Oké. Laten we even die win pakken. Ah, joh, lekker crewmate. I'm a crewmate. Once again! Ik ben weer imposter. Let's go, boys. Samen met Duncan, hell yeah! Kut! Oh, met Joost! Aww, arme Joost, is hij back-to-back imposter? Iedereen liep naar links. Ik weet over niets te doen. Ik ga hier een tantoelange download doen. En waarschijnlijk ga ik gekild worden. Hey, wel, we gaan blijkbaar Jurveen. Jer Schenken. Hoppakee, denk ik al. Ja, welkom, dankjewel. Leuk dat je hebt gekeken. Godverdomme, ik wist het. Weet je wat het is? Deze mensen kunnen allemaal goed spelen, dus... ze zullen ook snel moorden plegen. Ik wil QC verpakken. QC, kom. QC, kom. QC, there you go. Waarom gelijk? Ja, het is ook fixed. Ik ga even op cams. Die tasks gaan we toch waarschijnlijk niet redden. Kan het zijn dat er iemand via de vent hier komt? Nou, fix lights is gedaan. Oh, joh! Er ligt een lichaam buiten. Zijn al 2 mensen dood. Met B. Zo! Oh.
Al buiten Medbay, zei je? Buiten Medbay, ja. Ik ben daar wel langsgekomen in het begin. En ik was nu net op camps aan het kijken en ik zag Don bij Likey staan. Maar ja, ik was in Medbay, ik was die scan aan het doen. Toen gebeurde Fix Lights en toen liep ik naar buiten. Want ik checkte de vent nog even en toen QC in de gang. Weer? Oh ja, oké, okay, ja, QC. Ja. Oh, ja, QC was dood. Zijn lichaam lag in de gang. Hij is alsnog de imposter. Stem op QC. Je spreekt de geest van QC. Degene die mij heeft gekild, fuck you. Ik was in een cafeteria en admin. En verder ben ik, heb ik niet gezien. Niemand. Is iemand helemaal naar rechts gelopen? Ja, ik. Nee. Ik was in O2. Ja, heel erg aan het begin alleen. Wie was er nog meer links van het schip dan? Naast ik was in Electrical. Electrical. Nee, standaard smoes ooit, maar ik was er toch echt. Ik was echt Electrical. Er was niemand anders. Ik was alleen. Ja, luister, er is ik was alleen. Duncan, Joost en Kaak, jullie waren allebei rechts van het schip. Of alle drie. Ik was in de O2. Ik was niet rechts. Ik was alleen cafeteria en admin. Dus ik was in het midden. Oké. Maar er zit een vent in Electrical en in Medbay. Dus het zou heel makkelijk kunnen dat de persoon die Q gekillt heeft gevent is naar Electrical. En vervolgens er weer is uitgelopen, want het ligt was Ik heb niemand gezien in Electrical, daar ben ik heel te geweest. Vertrouw mij in deze, Joost. Ja, en ik ben bij security geweest, dus in ik denk dat Dylan het is, gewoon die gut feeling. Gut feeling. Ja, ja. Ik snap het, want ik zou mezelf ook kapot verdacht vinden. Ja, ik vind hoe lang zat jij op camps? Als Don... maar ik denk dat Don het is namelijk, want het kan niet anders. Het kan wel anders, dat was het hele ding. Ja, jij kan gevent zijn naar security, dus dat boeit niet. Ja, dat kan in theorie, maar ik ben er echt niet voor. We moeten stemmen of niet? Ik denk dat je gewoon door bent gelopen naar security en dat je mij niet in Medbay hebt gezien. Hey, stem niet één lijn, jongens. Eén lijn. Nee, niet op mij. Één lijn. Oh. Nee, oh, jullie... Oh. Ik heb me zo laten meeslepen erin. Ik weet het niet. Ik denk dat één van de bossen eigenlijk niks heeft gezegd. Wat zielig. Wel, hey Joost, ik denk dat we goed zitten hier zo. Dan moet Mattie het zijn, toch? We zijn sowieso de lul nu. Dylan was het niet. Kom maar lights, Duncan. Ik doe lights voor je en dan kunnen we ze killen. That's nice. Moeten we even... Oh, lights wordt gedaan. Oké, very nice. Lekker, Joost. Goed bezig, jongen. Nee, hij heeft de light. Fix die light. Ik sta hier tijdens die emergency. Fix the lights. Please, fix it. Oh nee, het is weer fix lights. He's gonna kill me. Ik ga hier in de hoek staan. Ik hoop dat je me niet ziet. You and me versus the world. We gaan ze gewoon hier opwachten. We gaan ze gewoon allemaal opwachten hier. Het is nu gewoon wachten tot het einde. Het is nu letterlijk wachten tot het einde. Ze kunnen niks doen. Ze kunnen alleen tasks doen. Maar ja, daarmee ga je het niet redden. Ik ga wel gewoon eventjes hier naar buiten om even een killetje te maken ofzo. Oké. Vanuitgaand dat er nu iemand naartoe is gelopen, een kill heeft gemaakt. Oké, ik ga het nu doen. Fix die lights. Als iemand naar die lights gaat en fix, ik doe die emergency. Nee, niet je taken doen. Die takenbal gaat vooruit. We moeten dit doen. Eén kill en is over. We gaan gewoon lekker lights killen. Gaat niemand naar lights? Hallo? Waarom heb ik zo weinig vision? Iemand moet de lights even fixen. Er is toch vast wel iemand in admin? Nee. Kom op, jongens. Waar zijn jullie nou? Oh, hier is Mattie. Fix die lights. Niemand fixt de lights. Ik had ze zelf kunnen fixen en terug kunnen gaan. Maar niemand door waarschijnlijk. Ah, fucking hell. Oké. Ja, lekker, Joost. Ja, lekker. Ik denk we campen gewoon lights. Let's go. Zeer droevig. Yeah. Ik stond echt. Ik liep echt naar die download. Ik loop alleen naar rechts. Ik ga een tandtoe lange download doen en iemand gaat me nu killen. En toen werd ik gekilled. Dankjewel voor het kijken. We got some points, Duncan. Lekker, Joost. Maar dat betekent dus dat ik nu bij de... Nu zit ik gewoon bij het team, zeg maar. Nu hebben we verloren, dus nu heb ik nog steeds 0 punten. Ja, lekker. Man, jongens. Lekker, man. Shit. Nou ja, Duncan en Joost, gefeliciteerd met een winnetje. Ik wel. Hoppa. Ja, je had er net geen één. Volgens mij heeft Duncan er 2, toch? Nu dan? Ja. Ik heb er 2. Ja, ik heb er 2. Crazy. Oké, ik zal even snel, want wat betekent dit nu voor het scoreformulier? Het scorebord staat nu in beeld. Zoals we kunnen zien, heeft Joost 9 wins. Jeetje. Bovenaan. Wat is dat, man? Op de tweede plek, Duncan, met 7 wins. Hallo. Op de derde plek, Don, met 6 wins. Op de vierde plek, Jeremy, met 5 wins. Ik op de vijfde plek, met 4 wins. Dylan op de zesde plek, met 2 wins. En Mattie... op de zevende plaats met 1 win. Lekker gast. QC zwaar onderaan
Met ja, nul je hoeft het niet nog extra te opleveren. Met nul winst. Waarom zwaar? Waarom zwaar? Waarom zeg je dit? Weet je wat ik gewoon hoop, jongens? Dat ik gewoon heel het toernooi win. Dat ik gewoon iedereen kan uitlachen. Nou, ik bedoel, de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Maar ik schat die kans vrij klein. Nou, in ieder geval, bedankt allemaal voor het kijken naar deze dinsdag video. Er zijn weer wat winst behaald. Donderdag is de laatste dag waarin we lekker wat winst gaan behalen nog. Voordat de afvalrace officieel begint voor de finale. Dus ik hoop jullie allemaal de volgende video er weer bij te hebben. Neem een duimpje omhoog en een like en hetzelfde. En een subscription en dat is gaaf. Doei! Doei! Dag! Hi, yeah.